Als een bos zijn lok roept weer heus, rood, wit, geel, de straten kleur. Zie de oetels uit alle moerassen, met blauwe kielen en rode dassen. In de kroeg of op straat, ach je weet hoe dat gaat. Kwaken oetels in koor in de maat. Ja, de lui hebben er zin in. Het is 11:11 en Christel heeft me dit keer uitgenodigd om naar de Brabantse hoofdstad te komen. Maar ik moet er eerst nog even vinden. Ik zoek die Christel. Christel zoek ik. Ze moet hier ergens zijn. Want hoe ik me nog onopvallend tussen de Brabanders kan manoeuvreren, is het de vraag of mijn blonde vriendin ook op tijd komt. Want die is inmiddels nog bekender dan de Bossenbol. Komt er een eind aan zijn bestaan. Alsjeblieft. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laan. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk En gezellig. dit is toch wel vasteland. Je dat gezegd nou al? Hier, vat je voor. Oké, kom op, we gaan. Christel. Je moet hier ergens zijn. Ah, kijk eens staan, daar zul je nog hebben. Ja. Dan ben je toch weer. Hoe is het dan? Ja, goed Mag even jongen. met je op de foto? Ja, het is een gekkenhuis Wat hier. leuk hier en lekker weer, het is fantastisch. Het is niet normaal, maar echt super tof om jou weer te zien. Ja, Nou maar het is wel heerlijk. Hoe Je gaat bent niks veranderd. Jij ook, je ziet er geweldig uit. Oh, het heeft niks Doe gelegen. je altijd hè? even knap. Hey, we hebben alleen even een ding te doen. We moeten even, oh hier. Ja, Deze moeten we even maar die heb wisselen. ik je gegeven toch? Ja, nou, maar niet is die, deze. Dan is die dezelfde. Die andere zat onder de machinaise, dus ik heb een naaien voor jou gekocht. En ook een mooiere vind ik zelf. Dus, maar als wil je ik, terug. Nou, weet je wat het is, Bart? Ja, leg het Als uit. als ik die sjaal om heb, begint iedereen in het Limburgs tegen Oh me. ja, er staat het niks van. Nou, soms wel, maar ik dacht, je bent in Den Bosch, hè? Ja. Hertogenbos, omdat daar vroeger was natuurlijk een hertogdom. Maar nou is het Oeteldonk. Oeteldonk. En in Oeteldonk kom je nergens binnen als je niet Ah, een Oeteldonkse sjaal hebt. lekker warm. Heerlijk. Dank je. Wat lief zeg. Het begint met cadeautjes. Kom, laat het me zien. We gaan duiken in 11-11 in. Den Bosch. Nee, Oeteldonk. Oh ja, Oeteldonk. Nou Christel, vertel het me maar. Wie geeft dat hier in Oeteldonk? Oké Bart, luister. Kijk, Oeteldonk komt van de veel voorkomende Dungense naam van de Oetelaar. Ooit bedacht om de Dungense bisschop die het Bosse carnaval wilde verbieden te kakken te zetten. En een donk, dat is een oude naam voor muras. Aha, en daarom al die kikkers hier. Precies, dat zie je hier overal in deze dorp. Want dat is Oeteldonk met carnaval. Een dorp met durskers, dat zijn de vrouwen, en boeren. En vandaar de boerenkiel. Wat zit er allemaal op jouw kiel? Waarom zit dit allemaal erop? Nom heb ik geholpen. Ieder jaar krijg je embleem van de kroegen, koop je. En daar plak je op je kiel. En voor Bart is het fijn om te weten, hoe vaak wast er zo'n kiel uit? Nooit. Dat is heel belangrijk. Hij mag alleen maar uitgehangen worden. Ja. Nooit wassen. Het ruikt nog een beetje naar zolder hier. Dat is zo lekker. Heerlijk. Het opsnuiven van jaren carnaval. Heerlijk. Ja, haal je hem uit je kledingzak en dan kan je hem zo recht overeind En blijf rechtop zetten. staan. Blijf je gewoon Ja, staan. lekker. Zo hoort dat. in de zuiden, de klok weer horen luiden. Vooruit weer naar de beentjes van de bloem. Zwaaien, zwaaien en zwieren onder de rivier. Kom Bartje, we gaan het gedruis in. Hey! Hey, en dan moet het nog 11 uur worden, hè? Hey, hey, hey. Maar hier moeten we dwars doorheen, Bartje. Heerlijk.
Kom maar, help me. Wel een beetje bij me blijven, hè? Ja, nee, oké, ik hou hem vast. Ja, lekker. Is druk, jongen. Hey. Het is bij gewoon een fenomeen hoor. Carnaval in Oeteldonk en die van de Laat. Niet veel groter wie Beppie, maar wurmt zich dapper door de rood-wit-gele massa heen. Let wel, er waren op deze maandag 80.000 mensen verwacht. Die overigens niet allemaal in de bossenbol kregen hoor. Maar het geeft me trouwens wel meteen een meer welkom gevoel. Want ondanks mijn Oeteldonkse sjaal, zo zonger Kikker en Kiel, voel ik me toch wel een beetje naakzie of zo. En dan zijn er ook nog een paar puristen bij. Zij hebt iets. Waar zie je mis mee? Ik ben 67 jaar en ik ben hier midden in de stad geboren. Ja? En vorig jaar kwam er een oud vrouwtje naar mij toe en ik had ook franjes. Ze zei, Meske, die horen er helemaal niet aan. Die horen niet eraan. moeten eraf. Toen heb ik ze er allemaal afgehaald. Die vrouwen moeten Ja, eraan. maar wie zegt dat het echt zo Het is is? echt, iedereen, echte bossenaren, die weten dat. Ik wist het echt niet. Kijk maar, daar zijn de echte Oeteldonkse sjaals. Zeg, en alaaf mag ook niet, hè? Nee, alaaf mag helemaal niet. Waarom dan niet dan? Nou, daar houden wij niet van. We houden niet van fraaies en maar niet van alaaf. Wij gaan nog niet aan. Alaaf! Wij gaan alles mag behalve alaaf. Ik kan het onthouden, dankjewel hè. Hoi. Ook geen hooi, hè? Houdoe, Oh, hè? houdoe. Oh man, ik mag niks. Nou Bart, dat valt uiteindelijk ook wel mee, jongen. Want als het feest echt begonnen is, dan vervagen al die grenzen vanzelf. Maar voordat echt 11 over de 11 is, zoeken veel dorpelingen hier nog even de rust en de bezinning op van een heel oude Sint-Jan. Bijvoorbeeld om een kerstken aan te steken bij de Zoete Moeder. Het katholieke symbool voor troost, zorg, bescherming en hoop. En in de speciale mis is hier veel aandacht voor. Kijk, want carnaval dat vieren we samen. Dus als je dan iemand moet missen, dan miste die net nog wat meer. En met een traan. Een glimlach om al het mooie en al het goede dat geweest is en dat we met elkaar mochten delen. En een traan omdat wat voorgoed voorbij is en dat nooit meer terugkomt. Met de galmende klanken van folklorische fanfare de Kikvorsen en Gods zegen over Oeteldonk kan het carnavalseizoen worden afgetrapt. Maar eerst blazen de Kikvorsen nog een deuntje voordat ze het podium op moeten. Nou Bart, daar staan we dan net voor de Sint-Jan in een klein straatje waar het al druk is. Hier zitten een paar kroegen, altijd volle bak. Geweldig. Deze is overigens de hofkapel van Prins Amadero, maar die komt pas met carnaval zelf. Tot die tijd is het aan ene Peer van de Muggenheuvel tot een boppert om als burgemeester van dorp Oeteldonk de formaliteiten te verrichten. Nou heb ik eigenlijk nog één vraag, want jij hebt een hele bijzondere trompet. Mogen wij die even bekijken? Dat komt uit de oorlog vandaan. Toen mochten de Kikvorsen geen muziek maken, geen instrumenten gebruiken. En toen hebben ze nep-instrumenten gemaakt en daar is dit één onderdeel van. Zonder de ventielen, allemaal zonder ventielen. Daar kun je van op aan. Ik gooi op zoek naar een Oeteldonkse zonde. En doe gewoon. Net als een sopraan. Komt-ie! Ik zing voor jou. Alle sterren van de hemel. En zet voor jou. De hele wereld op zijn kop. Ben ik met jou alleen, dan wil ik alles geven. En een geluk kan die een dag dan niet meer op.
is bijna zover. We moeten even opletten. Kijk, daar op het podium gaat het dadelijk gebeuren. Nog 4 minuten. Nog 4 minuten. Maar eerst gaan dadelijk de klokken luiden. En we tellen met z'n allen af van 11 naar 0. En dan pas Peer van de Muggengedoe. Die opent. Heuvel. Peer van de Muggenheuvel. Hé, maar je kunt wel niks zien, dus moet ik je op de schouders pakken? Nee, dat was een grapje. Wij kijken vol verlangen uit naar het moment dat wij u eindelijk mogen gaan ontmoeten met warme groet. Prinselijke groet, uw prins Amadeo de 27e. Ga beginnen volgens mij. Ga beginnen. Ben je klaar voor? 11, 10, 9, 8, 7, dat doen we eens. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, en de prins heet dus Amadeo. De dynastie der Amadeo stamt al uit 1883. Dat is 1 jaar na de oprichting van dorp Oeteldonk. Ja, daar staat hij. Ja, die kan. Daar gaan we weer. Wat van. Leuk hoor, in Oeteldonk. Maar nu werken we wat eens even door het moeras naar mijn Limburgse land. Typen in Christel. V-E-N-L-O. Venlo. Allemaal nog even tot de zon wint van de mond. Want vastelovers nemen ons toe, wil ons blijven gaan. Tot nog even is gedaan. Nou, de bos was superleuk. Maar, Heel leuk. liefste Christel, dit is Venlo. Hier is ook 11-11. In het Jokersriek. Kom kijken. Wat, welk rijk? Het Jokersriek. Het Jokersriek. Jokers en de Jokers en de Haan. Die hebben van die hele hoge munten. Kijk, daar staan er al. Dus kom we gewoon erin. Ja, Christel, dit is het epicentrum van Groot Venlo. Hoe Den Bosch een dorp wordt, het Venlo het stadje. Het stadje van lol en plezier. Hier in het noorden van Limburg tegen de Duitse grens hebben ze het Joeksfestijn in de Vezes. De boetegewone boetezitting op den Alde Markt, ook wel Zoepkoel, is traditioneel de officiële opening van de Limburgse vastelovend. Maar vandaag is het vooral op het plein voor een stadhoes te doen. Met eigen liedjes als basis in een entourage van prachtige pakjes en sierlijke schmink en joeksige mensen. Dus hey, Venlo. Even kijken. Ja. Ik heb ook zo vaak op de televisie gezien samen. Ja. En ik vind het helemaal geweldig. Ik kom natuurlijk uit Brabant. Ja. En ik ben dan hier in Venlo voor de eerste keer. En ik zie jou. En toen dacht ik wel, wow, dit is wel echt vette shizzle. Dat maken we zelf allemaal. Ja. Helemaal? Alles zelf. Ieder jaar wat anders. En qua smink? Ik zit op schminkles. Dat doen we het hele jaar. Hebben we 1 keer per maand hebben we schminkles. Ja. En dan bedenkt u iets op papier of hoe werkt dit? Hoe komt het tot dit? Ja, gewoon van alles bij elkaar. Je ziet als het maar kleur is. Maar hoeveel tijd ben ik kwijt? Ja, dit is heel snel. Maar normaal ben ik 2 uur bezig. Ben je ooit in Brabant geweest? Ja, ik heb 7 jaar in Eindhoven gewerkt. Maar dat was, als Limburger is dat een beetje een straf. Ik moest 7 jaar met carnaval werken. Oh, echt? Dus dat was een beetje, ja, dat heb ik wel gemist. Maar, dus ik heb het wel gezien, maar dat is toch anders dan hier. Ja, wat het hier, denk ik, maakt, is eigenlijk onze muziek, zeggen wij altijd. De liedjes, en dat is het gewoon. Dat is wat ons het gevoel geeft van, ja, vasteloven. Superleuk. Je bent prachtig. Dankjewel. Venlose meisjes, dat wird
gezang. Nemen het leven met een lach. Hier is Ruud Kullen ook. Misschien een leven, dan zien ze tweemaal zeven. Wat is er zo fijn in de Venlose Vasteloven? We hebben onze eigen liedjes. Wat is het allerleukste liedje? Venlose meetjes. Zing eens. Venlose meetjes, alle vrienden maneschijn. Venlose, dat is weer ik wel hè? Dat is nog een beetje. Ik luister even mee. Dat is een Brabants mee. beetje. Ja, ja. Een Brabants Ja. beetje. Je kunt kijken wie het is. Die moeten er leren. Ja, dat is zo. Schmink is toch wel een fijn ding, want je kunt er net even iets mooier en iets leuker uitzien dan dat je dat niet doet. Kijk bijvoorbeeld, zo is ook super. Ja, je ziet precies wat ik bedoel. Hè? We hebben horen zien zwijgen. Hè? Oh. Horen zien zwijgen. En zien, horen. Je past er wel goed tussen, moet ik zeggen. Maar is dit ieder jaar iets anders of ben jullie ieder jaar horen zien zwijgen? Horen zien zwijgen, maar we zien er niet elk jaar zwijgen. Maar we zien wel elk jaar horen zien zwijgen. Hè? Zeker weten. We zwijgen maar even. Hé Bartje, waar jij in Oeteldonk hebt gehad, dat voel ik hier ook wel hoor. Rieten weer de keurig goed de fles. Kijk, ik ken de muziek niet. Ik voel me keikaal zo zonder smink. Hé, en die dames hebben dat wel durf hoor. Ik heb geen smink op, want ik kom uit Brabant. En ik ben aan het kijken hoe dat jullie het hier in Limburg viert. Oh, oké, ja. Dus, en doe je dat in groepjes? Doe je dat met vriendinnen? Of hoe werkt dat? Wie zoet aan ons zo'n ding, zo'n dag? S'morgens vroeg bijeen of niet? Ja. Vertel eens even wie dat je heet, dat weet dat allemaal niet. Ik kom ook uit Brabant, hè? Oh. Waar kom jij vandaan? Boksmeer. Uit Boksmeer? Ja. Ik vond en het waarom hier dan carnaval vieren? Omdat mijn vriendinnen uit Limburg komen. Hier is het veel uitbundiger als in Brabant. In Brabant is het maar simpel. En als er smink op het gezicht zit, dan is het een paar streepjes. En hier mag je gewoon vol uitgaan. En dat vind ik gewoon heerlijk. En de alle dagen in Limburg? Nee, dit is de enige dag in Limburg. En de gewone carnaval vier ik in Boksmeer. Prachtig. Ja. Maar jij komt ook uit Brabant? Nee, ik kom uit Limburg, maar ik woon in Brabant. En waar woonde? In Oefeld. En waar klopt jouw carnavalshart? Ja, hier. Nou, dat snap ik wel. Ik mis een levenslied in de Brabantse carnaval. En dat hebben ze hier wel. Ik vind het sminken natuurlijk heel erg leuk om te doen. Maar ik mis vooral dat levenslied wat hier zo tussen zit. Die andere liedjes. Niet dat dubbelzinnige, maar gewoon dat is echt. Ja. Dat snap je wel. Dat snap ik wel. Daar hebben we al vaker over gehad, hoor. Sinds een jaar weet ik het verschil ook. En snap ik dat wel. Ik vind het ook prachtige muziek. Ja. Mooi, veel plezier. Ja, Vele Vasteloven. En vasteloven samen mensen. Vasteloven samen. Maak er een goede team van. Hier ook, dank je voor de reis. Zal ik wel even afgeleid. Maar hey, die Brabantse, die kunnen ze best wel even alleen laten. Maar ik zal mijn taak als Limburgs orakel weer oppakken. Kijk, en dat is de prins. Ja, zeker wel. Prins Daniel. Dat is Daniel. Ja, dat weet ik wel allemaal. Dat moet je ook onderscheiden. Oh jongen, dat is wel helemaal bijzonder. Je hebt helemaal gar niks. Ik zou ook heel graag willen onderscheiden met mijn eigen hoedoren. Ah, ik wil heel graag onderscheiden worden door uw hoogheid. Of hoe noemde in carnaval in Limburg? Dus Oké. ja, wat er met dat ding voor? Wat wordt er weer op Brabant? Dat gaat er zelfs bij. Andersom? Oké. Maar goed. Onze hoogheid die wil graag een prinselijke onderscheiding afgeven. De muts af. Doe de jas maar even uit. Prins Daniel, de 32e. Jij bij deze de gouden medaille hangen. Ja, dit vind ik nu zo fijn aan Vasteloven. De gekkigheid, het uitgelaten, de flauwekul, de stomme kaal. Een medaille uitreiken. Gewoon omdat ik ken.
Veel bombarie maken om niks. En iedereen heeft zo zijn rol. In deze bonte mengelmoes komt het allemaal los, vult het elkaar aan en wordt het het mooiste feest dat er is. Met zingen, veel liefde en gezelligheid. Nu het plein zo'n bommetje vol staat, kan ze zich niet voorstellen dat de 11e van de 11e viering helemaal niet zo'n lange traditie heeft. Sterker nog, in Oeteldonk is het pas vanaf 2010 echt op stoom gekomen. Hier in het Jokersriek natuurlijk eerder, maar met alle ritten en gebroken die de vastelovend riek is 11-11, de 11e van de 11e, ook hier nog maar piepjong. Zo vertelde mij de aanstichter van het eerste oor, Jokes Klimbakkes. Is het echt waar? Wat is uw naam? 44 jaar geleden was ik net bij Jokes. En toen hadden we als jong lid, 21 jaar, hadden we het idee, waarom beginnen we op de 11e van de 11e met een feestje? Ja. Dan zien we met 8 man beginnen in te scheten. Dus jullie daar, toenmalige Julianenpark, waar nu een Limburgs museum staat. En dan moest elke vereniging moest zitten, hè, of niet? Toen nog niet. Okay. Toen waren we blij dat we 11 man bijeen hadden om te kunnen scheten. En wie trots best dan dat het nu zo groot is? Ik ben verschrikkelijk groot. Wat is het allerschoonste aan de vastelovend? Lijkt dat eens goed in Christel? We hebben nu de mooie Venderse vastelovend goed. Vastelovend samen. Okay. En doordraaien we hem. Jong en oud, riek en arm. En dan gaan we nu uit elkaar, dan zeg je vastelovend samen. Vastelovend samen! Vastelovend samen! Oh Bart, wat ben ik blij dat jij mij meegenomen hebt naar Venlo. Wat een schoon feest hier. Ja, we zijn toch best gezegend hier onder de rivieren. Maar hoe die zegening vandaan komt, ik weet het niet hoor. Nee, dat snap ik. Maar misschien dat kerstken in de Sint-Jan toch wel wat geholpen heeft. Het zou zomaar kennen, Christel. Ik zeg geen amen, maar hier wel alaaf. Trouwens, wat een leuke titel van plaat. Onder de rivieren. Misschien moeten we er iets mee doen, Bart. Maar wacht, zou jij eens zien zitten met men? Met dik altijd. Jeetje, Bart. Daar staan we dan. Eerste aflevering. Oeteldonk, Venlo. En, hey, heb je hem nog om? De medaille. Kijk. Hey, als dit een soort voorbode is voor de rest van het seizoen. We hebben er zin aan, hè? Hey. Lekker. Venlo bedankt! Hoi, vastelovend samen en een mooi seizoen. Proost. Dankjewel allemaal!